Hallo allemaal, welkom bij weer een nieuwe voorleeskoffer. En vandaag zit er in de koffer een heel romantisch verhaal over een koning en een koningin of een prins en een prinses. En er hoort natuurlijk een prachtig, blinkend, glimmend kroontje bij. En een koninklijke, heerlijk warme sjaal. En het boek van vandaag heet Liever dan Lief. Er waren twee koningskinderen. Ze hadden elkander lief. Niet gewoon lief, maar liever dan lief. Van ver zag je ze aankomen, hand in hand, de vingers in elkaar verstrengeld. Ze hadden een troon, een kroon, een gouden bed. Hun ogen stonden speciaal. En soms kwam er een tong naar buiten. Zomaar ineens, en dan lachten ze. Niet een gewone lach, maar een parelende schaterlach. Waardoor een ieder die ze zag, mee moest lachen. En ze waren niet klein, maar ook niet groot. Ze waren bijzonder. Gewoon een wonder. Deze twee koningskinderen. Hij kwam uit het noorden en zij uit het zuiden. En in het midden vonden ze elkaar. Zomaar ineens, lang, lang geleden. Op een sombere grijze dag. Zo'n dag waarvan je hoopt dat hij snel voorbij zal waaien. Maar zij hoopten dat niet. Nee, voor hen kleurde alles vanaf toen wat donker was licht. Werd rood, roze, paars, blauw, groen, oranje. En brak de zon door, ook al zag je hem niet. Die dag lang, lang geleden, of misschien minder lang geleden dan je denkt, zetten ze allebei een stap. De ene voet voor de andere. En nog een stap. Hij vanuit het noorden en zij vanuit het zuiden. Stap, stap. Hij hield zijn handen voor zijn ogen, om niet te hoeven zien. Zo spannend vond hij het. Stap, stap. Hij gluurde tussen de kieren van zijn vingers door. Stap. Maar zij keek. Ze kneep haar ogen tot kleine spleetjes. Sloeg haar wapperende sjaal sierlijk om zich heen. Stap, stap. Vanuit het zuiden. Stap op haar tenen. Stap. De ene voet keurig voor de andere. In een kaarsrechte lijn. Zoals alleen koningskinderen dat kunnen. En ballerina's. Stap, stap. Haar voeten voelden de rode aarde, koele zee, besneeuwde bergen, korenvelden, hobbelige keien, klevende modder en het groene gras kriebelend tussen haar tenen. 9, 10, de tiende krulde omhoog en hij keek als een nieuwsgierig aardje naar de voeten die uit het noorden kwamen. Een brede voet, stevige voeten, koningsvoeten. Stap, stap, in een rechte lijn, een kaarsrechte lijn, een koningslijn. De ene voet tegen de andere geplakt, alsof hij de maat nam. Telde hoeveel stappen nog te gaan. 10, 7, 8, 9, stap, stap. Hij stopte en zij? Zij stopte ook in het midden. Hij ook bijna in het midden. En hij gluurde en zij zwaaide. Hallo. Het bleef even stil. Ik hoor je niet. Hallo, lachte zij nog eens en ze sabbelde op haar tong. Ik ben hier. Ik zie je niet, antwoordde hij. En ze schudde haar dunne gouden koninklijke lokken. Ik ben hier. En jij? Hij gluurde en gluurde met zijn vingers wijd gespreid. Weet ik niet, ik moet eens kijken. Ik ben hier voor het eerst. Nog 6, zei ze slissend en ze knipperde met haar ogen. 6 wat? 6 precieze stappen. Dan zijn we samen. Hij haalde zijn handen voor zijn ogen vandaan. Wauw, schreeuwde hij zo heel hard dat de wereld het hoorde. Wauw, wat ben jij mooi. Haar wangen kleurden roze en rood. Wauw, riep hij nog eens. Zo luid dat alle dieren uit het bos kwamen kijken. Wauw, en toen telde hij. 6. 6 precieze stappen. Hij liep ze. Stap, stap. De ene voet tegen de andere geplakt. Stap, stap, stop. Nu zie ik je pas goed, fluisterde hij. Je bent zo mooi als alle sterren bij elkaar. Verlegen verstopte ze haar hoofd in de wapperende sjaal. Ik ben de knappe koning, zei hij. En hij zei het zo dat alleen zij het kon verstaan. En voorzichtig schoof hij haar sjaal van haar mond vandaan. Ik ben de knappe koningin, bromde ze zachtjes terug. Hij lachte een parelende schaterlach. En zij ook. Ze konden niet meer stoppen. Rolde gierend over de grond, door het gras en de klevende modder.
Gouden koninklijke tranen biggelden over hun wangen. Wil jij met me trouwen, knappe koningin? Oh, als het mag, ja. Oh, ik zal het vader vragen. Stap, stap, hij liep op blote voeten over het groene gras, door de klevende modder, over hobbelige keien, langs korenvelden, besneeuwde bergen. Zijn voeten voelden de koele zee, de rode aarde van het zuiden. Stap, stap, zijn kroon af, zijn kroon scheef op zijn hoofd, zijn knappe koningin aan zijn zij. Haar sjaal wapperend in de warme wind, hun vingers verstrengeld in elkaar om nooit, nooit meer los te laten. Er waren twee koningskinderen. Ze hadden elkander lief. En niet gewoon lief, maar liever dan lief. Van ver zag je ze aankomen, hand in hand, de vingers in elkaar verstrengeld. Ze hadden een troon, een kroon, een gouden bed en hun ogen stonden speciaal. En soms kwam er een tong naar buiten, zomaar ineens, en dan lachten ze. Niet een gewone lach, maar een parelende schaterlach, waardoor een ieder die ze zag mee moest lachen. En ze waren niet klein, maar ook niet groot, ze waren bijzonder, gewoon een wonder, deze twee koningskinderen. En toen was het tijd, tijd om te eten. En moeder riep, Teun, kom je? Ja, jij ook, Wies? Ik ben niet Teun, ik ben een knappe koning. En dat is mijn vrouw, de knappe koningin. En moeder ging door haar knieën en boog. Een diepe koninklijke buiging. Sorry, koning Teun. Excuses, koningin Wies. Uw tafel is gedekt. Hij knikte en zij lachte, een parelende schaterlach. En samen rolden ze gierend door het gras en de klevende modder, als echte koningskinderen, tot hun kroontjes afvielen en moeder nog eens riep, eten! En Teun zocht de handen van Wies en Wies de handen van Teun. Hun vingers strengelden in elkaar. Jij blijft mijn knappe koningin, zuchtte Teun met een diepe zucht. Voor altijd! Voor altijd, bromde ze zachtjes terug en sloeg sierlijk haar wapperende sjaal om de weggewaaide wind. Oh, wat een romantisch verhaal! Twee koningskinderen die elkaar vinden. Hey, tot de volgende keer!